Well, it's one for the money, two for the show, three to get ready. Now go, cat, go, but don't you step on my blue suede shoe. Well, you can do anything but lay off of my blue suede shoe. Carnaval Biedendag Ulen wordt mede mogelijk gemaakt door Herberg in Den Haverzak. Verkleed op stap, want het is vastelavond in de stad. Van harte welkom weer bij de tweede aflevering van Carnaval Biedendag Ulen. Cheerio, na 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 na. Cheerio, na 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 na. Beste carnavalsvriend, deze tweede aflevering staat gans in het teken van het 5x11-jarig jubileum van CV de Dagulen. Kosten nog meutes zijn gespaard en niks is aan de toeval overgelaten. We gaan starten met dag 1, de receptie. Het wordt heel chic. Zeker de zaterdagavond, dan is de Limburgse avond een oud Prinsenbal. Ja, de zaal is bomvol, daar kent echt geen mens meer bij. Ze hebben de gang zelfs in het presscentrum moeten openmaken om iedereen binnen te krijgen. Topartiesten. Dus ik denk dat de lui die daar zijn, ja, hier moeten we daar hoor. Daar ben ik heilig van overtuigd. En de zondag is dan voor de senioren. 5 keer 11 jaar en 5 maal 11 jaar, dat betekent dat u heel veel inzet heeft gepleegd. En daar mag u met z'n allen heel erg trots op zijn. En ik wil u allen feliciteren en Allah voor u allen. Allah. Ik wens u van harte veel succes, een fijn seizoen, fijn jaar. En zeker met zo'n jubileum 5x11, dat is ook niet iedereen zomaar gegeven. Daar moest ik het voor in die de macht hebben. Veel plezier en proficiat. Gezelligheidsvereniging, dat weten we tot je dat ziet. Dat mogen we hier ook vanavond weer zien. Een hele hechte groep en een fantastische club, denk ik, om met samen te werken. Proficiat. De spits is afgebeten, de felicitaties gedaan. Op naar dag 2, tijd voor een richtig feestje.
Met maar liefst 580 verkochte kaarten wordt gestart aan een avond die je laat gaat worden. Laat ik verrassen door de Limburgse avond van CV De Nagule. Valderie, veel willen lekker feesten. Valderaan, vieren de goeie zin. 3 dagen lang springen wie de beste. Valderaan, schud ik maar eine in. Die is goed, de stemming is geweldig. Eind weer. Ja, lieve Nagule en Nagelinnekes. Het is zoiets. 5-11-jarig jubileum van de Nagule. En vergoed beginnen aan een avond waar we hopelijk aan het eind met z'n 600 tegelijk kunnen zeggen. Dat was chic. Nou, dan is het nu zoiets dat we gaan beginnen aan het eerste stukje presentatie van Prinsen. Dus we lopen met z'n allen de ganse avond door de historie van de Nagule heen. Vanaf 1963 tot dit jaar 2016. Dat doet voor een blokken van 11 jaar. En tussen die blokken van 11 jaar zit telkens weer een artiest. Leefdag en Nagelinnekes, mag je voorstellen aan Prins Arthur de Eerste. Prins Lei de Eerste. Maar dat voorstellen van die 11 prinsen is het natuurlijk daarnaast wie ik beloofd heb, de buurt, om de eerste artiesten hier op het podium neer te gaan zetten. Morgen aandacht voor niemand minder dan Henk en Tom. Zo'n tijn wie auto en dat je me een druktrap hebt. Er zullen de schoenen zoeken naar meer gelende die je zegt. Valdrie, Valdrie, zoeken naar meer gelende die je zegt. Brief bij de man, want die zal die de hart nooit breken. Ik nooit tegenspreken. Door Christen al niet gelijk. Brief bij de man, want die zal dich ondersteunen. In tijd van eerlijk en tijd van geluk. Ze naar de man, altijd weg. Zoals ik beloofd heb, komt vanuit het tweede blok oud prinsen wat ik ga voorstellen. Prins Jos de Tweede. Mag ik voorstellen aan Prins Frits de Eerste. En hier staat voor ik Prins Wiel de Tweede. Mag ik met veel trots aankondigen, niemand minder dan Erwin. Dames en heren, we gaan dansen! Ah, listen. En nog iets leven, want zo is het leven. Kom jij door. Kom op, eens komen kijken van bovenaf, wie leuk dat dat uitziet. Want zo is het leven, kom mij door. La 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 la. Ons lieve, King komt daar vandaan. Ik scheur het niet om me gaan.
Prins Jo de Eerste. Prins Tom de Eerste met zijn jeugdprinses Steven de Eerste. Prins Guido de Eerste. En mag u graag willen eens vurig zijn, Prins Julian de Eerste. En Prins Theo de Tweede. Druk op het catwalk, jongen, hij is gans voor niet alleen. Ik zou zeggen, ga eens op de zugel, hier is La Bamba! Dus voor ons het beste met ons al 3 dagen op de wereld te vieren. Op de rand door het cultuur. Met de leeuw en ozen naar de gaan. Met je bier zich op, dat snap je wel. Want samen kom weer zoek de kaaien. Zing in de haaien, ja maar ja. En ik kan je alvast zeggen, er zijn nog heel veel aanwezig in de groep. Prins Peter de Eerste met zijn jeugdprinses Kim de Eerste. Prins Roger de Eerste met zijn jeugdprins Bas de Eerste. Prins Bert de Tweede. Hier staat vurig Prins Richard de Tweede met zijn prinses Stephanie de Eerste. Jeugdprinses Patricia de Tweede. Prins Jos de Weerde met zijn prinses Daniel de Eerste. Prins Rijn de Eerste met prinses Lina de Eerste. Prins Wim de Eerste. Prins Pascal de Eerste met prinses Inge de Eerste. Prins Gilbert de Eerste met prinses Mijke de Eerste. Prins Patrick de Eerste met zijn prinses Joyce de Eerste. Ik zou zeggen, carnavalisten, heb ik glazen in de rok. Doe dus lekker gek, want hier is vandaag terug wij drie. Jullie worden aankomen hier, de rust van lekker van. Ho! Het blikje is steeds vrij, als ik me niet vergis. De riem maakt me gelukkig.
zijn die prinses Chantal de Eerste. Ik ga ze aan u voorstellen, hier staat prins Leon de Eerste met zijn jeugdprinses Lianne de Eerste. Prins Manfred de Eerste met zijn prinses Alexa de Eerste. En een jeugdprins Stijn de Eerste. Prins Kevin de Eerste met zijn jeugdprins Kai de Eerste. Mag ik voorstellen aan prins John de Tweede met zijn jeugdprins Tim de Eerste en zijn jeugdprinses Milou de Eerste. Prins Paul de Eerste met zijn jeugdprinsenpaar Timo de Eerste en Amber de Eerste. En prins Lennart de Eerste met zijn prinses Deborah de Eerste. Jeugdprins Bram de Eerste en jeugdprinses Annika de Eerste. Prins Hem de Eerste met zijn prinses Fabienne de Eerste. Mag ik voorstellen aan prins Patrick de Tweede, prinses Babette de Eerste, jeugdprins Dave de Eerste, jeugdprinses Daisy de Eerste. En op die veelbrengen voor de 53 de Eerste, ten tweede en ten derde. Leef naar jullie nagelilletjes. Ik ben zo blij dat we vanavond onze 5x11 jubileumavond mogen afsluiten met de ambassadeur van de Limburgse vastelavond. VSBS nummer 1 in Limburg, Big Buddy! Kaas. Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 ja, la, la, la. Ja, la, la, la. Gooi ze er gewoon door, ja. Een vriendin is nooit werk, dan neem ik aan de hand. Dan word ik met je drinkje zullen slechtste aan de dag. En dan nog even vrienden, en een paar niet onderweg. Dat is de school, die zegt op die dokter Superlaag. Dames en heren, en weet je wat de dokter zei, de dokter? Lieve die kindertjes, als weer een visje mis. Het maakt niet zoet, de hosten zal nog niet te draaien. Lieve die kindertjes, als weer een visje mis. En achteraan, en doe die handen op, allemaal die handen op, voor ons zweten. Ik zie niemand samen, in zanding niet alleen. Want die haaien op visie, dat weet niet alleen. Dan pak ik de engels en zoek door het mis. Maar ik kom ik nog lang niet naar mijn woorden. Jij bent weer aan het skiën. Want je hebt nog geen zin, want van weer van het skiën. Ik gooi je zin. En we komen op. We gaan spieren en zien. En nu ben ik benieuwd. Ik ben benieuwd. Ik wil 2 handrijken omhoog. 2 handrijken omhoog. Al achter de zaal. We gaan zwaaien. En laten we gaan. Zingen we Janus. We gaan het is goed. Tot laat in de uurtjes werd er gefeest, gesjoenkeld en genoten. Tot uiteindelijk langzaam het leeg uitging. En de Limburgse avond met succes werd afgesloten. Maar vuil rusten is er niet bij voor de nachtuilen, want dag 3 van het jubileum is alweer aangebroken. De gasten stonden al klaar in de rie een binnenplaats te kunnen nemen. De seniorenzitting kan beginnen. Ik zou zo gerens willen weten dat gevoel op dat Waldau. Is dat nu maar één of hebben anderen dat al? Leef
Nagulen en Nagulinnekes. Het is zoiets, we gaan beginnen met het programma. Je hebt kunnen genieten van een tas koffie of een tas thee met een nonnenvot. 5 keer 11 Nagulen. Dat betekent dat voor de seniorenzitting bij de Nagulen het jubileumweekend officieel komt openen. En dat kunnen we natuurlijk maar doen op één manier. En dat is natuurlijk met het Limburgs volkslied. In onze eigen hal, nachtegaal gezingt, over Malse korenveld, Liedes Leeuweriks klinkt. Dat is mijn vaderland, Limburgs hier van oom. Morgen dan bieden we ons erop als we de dansverliedjes van de Nagulen. Wie vast gelovend wordt, we mogen zeer in de schoten.
steht ganz op kantoor. Druk, druk, druk is het motto. Men vastgeloven dat geeft ze niet op. Geen je weet ik nog wie voel wat goed. Er blijft je terug in de gas. Vastgeloven de dien en de hoed. Maar wat maar genoeg. Het ging op de span. Buiten was en op was weer Jo Klaassen. Goedemiddag, leeflu. Fijn dat je hier de moeite hebt genomen om op deze middag hier bijeen te komen. Het is weekend, nut is ingeslopen. Zet de huurapparaat op volle kracht open. We gaan beginnen, lief senioren. Om me heen nog eens lekker samen gaat oud tutten. De ergste zin die als me ze aanspreekt, immer zeggen: alle, verzin er nog. En het moet maar, hè. We zeggen allemaal wel eens, als we bijeen zitten of staan, wat is de tijd toch gauw gegaan. Vroeger dus leefst niet, omdat ze 's morgens jorg is. Nu slaapt we niet, omdat 's morgens weer zoiets is. Voor alles wordt slap, geen hammen, alleen het tandvlees dat trekt op. Ja, nu, gezondheid is opletten voor Louis IV. Wat veel wel en niet mogen eten, ja, ik weet het soms niet meer. Vis is niet goed, omdat er kwik in zit. Maar in de toekomst, Louis, je wilt het niet weten. Dan zullen we alternatief voedsel moeten gaan eten. Meelworm, krokant gebakken en gepoefde kakkerlakken. Leef nog in Lagerenekes, laat ik hier voor Jo Klaassen. Helemaal uit het Nagulendiek, achter stond muziek klaar. Buiten was op als voor de tweede gewijden. Smurgens terug dan stadion, ik zet de radio aan. En is muziek in mijn kop, hij zit dan de vaan. Een tasje koffie, spek en ei, dan swing ik met de snoep. Met hoed op pak aan allebei, zo trek ik de ogen. Kijk, daar werd ik gelukkig van, daar rammelt met de brief. Is het vaste loven dan, voel ik me vrij en blij. Ja, daar werd ik gelukkig van, daarna ik kan zwaar op. Is het vaste loven dan, voel ik me 3 dagen op. Ja, nu ruikt me eens naar voren, nee dat kan ik niets gebeuren. Of is het nu soms bang omdat ik goed je broek te scheuren. Kom laat de heng maar zwijgen en laat die kop maar draaien. Handjes in de logen, tralala. Ja, nu ruikt me eens naar voren, nee dat kan ik niets gebeuren. Of is het nu soms bang omdat ik goed je broek te scheuren. Kom laat de heng maar zwijgen en laat die kop maar draaien. Handjes in de logen, tralala. Cheerio, na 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 na. Cheerio, na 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 na. En straks zo tegen de uur of 4. Kijk die nog alles op en neer. En straks zo tegen de uur of 4. Kijk die nog alles op en neer. Wir sind drin, op je dan ook. Wir bringen Stimmung, so je dan ook. Zit je gelukkig, dan zit vriend. Wir maken Spaß en ook muziek. Ook hier op de handen op je. La
We zijn bijzonder trots om hier te mogen presenteren als afsluiter van ons fantastische 5x11 jubileumweekend. Uitgelopen, Mr. Wiener Hergot Limburg het gemak, Frans Groenenberg. In Limburg, daar ben ik geboren. In het land komt een man en de pad. Dat lijntje, dat lief me bekoren. En ik ga niet zo graag op stad. Het heuvelland is toch zo prachtig. Ons lijntje in het ben zo klein. Ik zie alleen maar lachende gezichten met die uren. En gaat zingen met mij. Dat refrein, daar gaan we. Lijn, la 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 la. Lijn, la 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 la. Lijn, la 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 la. Ja, hier komt iedereen. Ik word een jong van 18 jaar, blauw en schoen zwart op. De meidjes in de land volgen me hier charmant. Ik word een echte meidjesgek, zeggen hun dingen. Ja, hoe ik ging en sting, overal en de guffer. Overal, overal. Ja, hoe die meidjes zien, hoe die meidjes zien. Overal, overal. Ja, hoe die meidjes zien, dat is het bal. Zingen! Viva, oh viva Tirol. Leven onze kinderen en de Tirol. Ja, zo dansen wir hier durch den ganzen Saal. Macht alle mit uns es noch einmal. Viva, oh viva Tirol. Wir tanzen über Tisch und über Stuhl. Ja, ist das nicht ein billiger Tiroler und nach Hause gehen? Meine kleine Frau. En dan ga ik hier, dan gaan we. Du kannst nicht immer 17 sein, Liebling, das kannst du nicht. Aber das Leben wird dir noch geben, was es mit 17 dir verspricht. Einmal da wirst du 70 sein, da bin ich noch bei dir. Denn du bist immer, immer geliebt von mir. Hast du schon mal nachgedacht und ist dir klar, was deine Frau so tut, das En zo komen we een eind aan het 5x11-jarig jubileum van de Nachuilen uit Nut. Met veel genoegen en een sterk gevoel van trots kijken de Nachuilen terug op een volmaakt en geslaagd jubileumweekend. En vooruitkijkend is er maar één conclusie. Op naar de komende 11 jaar. Op naar 6x11 jaar CV de Nachuilen. Met deze woord komen we weer ook aan het eind van deze aflevering. Op 4 februari 2017 zijn we weer terug met aflevering 3 van Carnaval bij de Nachuilen. Bedankt voor het kijken en tot ziens. Ah ja. Niet aan